Wij zijn een school voor art en design. Studenten leren hier grafisch vormgeven, maar ook eigenlijk de brug te staan van de grafisch vormgeven, van tekenen, tot het overdragen naar een driedimensionaal product. Dus je hebt eigenlijk het totaalbeeld wat er wordt weergegeven. En eigenlijk, het is ontzettend mooi als je die brug kunt slaan van theorie naar praktijk. Want dan heb je veel meer het gevoel dat je het ergens al doet. En ook voor de studenten, dat werkt er ontzettend voor de motivatie. En dadelijk heb je ook echt iets staan voor een eindproduct. En dat eindproduct, dat zijn de awards van Highwinds dit jaar. Dus de afgelopen weken hebben ze getekend, gedesigned, gemonteerd, gewerkt eraan om een eindproduct op te leveren en om te kijken of het aansluit bij de vraag van Highwinds. Want na de hand moesten ze dat project natuurlijk gaan pitchen en voorstellen aan Highwinds. En dat is natuurlijk een heel spannend moment geworden. So we asked the school to create special trophies with it. And they did such a fabulous job. And the guys were so thankful because the trophies were so beautiful. And I think also well represented Aruba Highlands too. So we said, well, how can we deepen this relationship? What else can we do? And we said that next year we know we'll have them produce the trophies for us. Because we normally try to buy the trophies here on the island, but to actually have the trophies produced by this school, by the kids, well, that's well in line with what we're trying to establish. Il motivo che nostra start opleiding aqui, mane nosso bisa din anterior tata pa mostra Aruba e criatividade nos rubiano na, aqui nós mostra também e lo qual lo certa que bisa wori também importante ku nota opdracht pa bente din bari sushi mane ko hopi school tata asi, no is eigenlijk opdracht nos sucedi biadi e het wordt valorat também door die Highwinds ne caso aqui imita sperber di hopi mas. E alumni na traduri bajele, is aqui e concepto di opleiding aqui, que é a primeira opleiding de nível 4, nível 4, de na Aruba, com a combinação de a noite com o dia. So nós uma escola de adulto, de 7 anos plus, pero é verdade met situar of nós huisvestig na EPB hato, e aí na wat we op je alumni te bin puntrami si nan po bin opleiding. E nós temos dois problemas, que nós está nível 4, para o nível 4, bom mês 10 EPB doorstroomdiploma, in caso que of MAVO. Dus não nota de recurso, pero junto com o Lucete, nós estamos por banda de WAC, que nós vamos fazer no futuro, e me espera que nós vamos sustentar o ministro Gelin Cruz, que pode nos que saque.